Littense Merke bestaat uit 2 verhalen. En dat is een verhaal dat hem afspeelt in 1830, rond 1832. Het andere verhaal speelt hem af in de 20e eeuw, 1968 tot 1972. Het verhaal in de 19e eeuw gaat over een domineestel die vrouwen vreselijk graag een baan hebben. En dat slaat net, want dominee die het meer drokken met schreeuwen en preken. En die jongelui die spelen in 1970, dat zijn Sabatelli en Luwe. Luwe is een beetje een autistisch jongetje, maar hij rent goed liek. En Sabatelli die komt in hun dwar te wengen en die scoort hem een beetje door de tijd. Zo zei ze kennen dat de historische geluwen, dat ik dat zelfs ben. En dan praat over autobiografische elementen. Maar dat is net echt het geval. Ik heb mezelf dus ook geleerd als personage. En dat gaat nog volle verder. Ik denk dat ik, wat de personages zo belangrijk, nog het dichtst steen bij Sabatelli. Qua taalgebruik. Want zo ben wij ook opgegroeid. Een beetje agrarisch vermidden. Dus ik wie hier een size en hier je net lijst van de maag, maar hier pinebeurlig. Je hint net aan de voet, maar aan de poorten. En je eet net, maar wie aan het fretten. En dat heb ik later al leren matten. Maar het is wel heel leuk om dat een personage in de mond te lezen. Ik werk in Snits, ik ben in Goud en ik ga alle dagen mijn fiets op een deel. Dat is 2 keer 27 kilometer, dus dan is het 54 kilometer als je net altijd fietst. Dan is het 2 hele uren maar die zelfs. Dan ga je nooit denken. Op een gegeven moment dacht ik van, ik bedenk een verhaal en zien hoe breed en diep kan dat gaan. En dan bedenk je dingen en als het dan tussen is, dan zet dat op papier. Dat werkt uit. Nou binnen dat net per dag 12, 13 zieden. Misschien het eens 1, dat kan ik om 1 regel geven. Dat was een enorme verrassing. Dat hield me echt net op target. Omdat er bepaalde betenksten bij waren. De boeken moesten gaan over een onderwerp wat voor een vrij breed publiek toegankelijk is. En dan in de stijl, in de schreeuwstijl van Ring van de Velde. En meestal begin ik wat je niet zo van, oh ja, dat voldoet die boek eigenlijk helemaal niet door. En dan neem je dat maar over en denk je, ja, dat is ik zo. Maar ik wil wel nomineren. Dus met een vrouw daarheen op een dag, wil de vrouw dus wel op de hichte weer van het feit dat ik woon hier. Dan kom je daar en dan weet je wat naar me neemt. Dan komt die hele herrie komt wat op jou en dan later bekomt dat weer wat. En dan denk je, nou, ik ga toch maar verder met schreeuwen.